Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte Fornerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de Ride of the Roses. We beginnen onze uitzending met gezaghebber Edison Reina, die als doelstelling heeft de jongeren te motiveren en stimuleren te gaan stemmen. Vandaag zijn wij hier samen met het hoofdstembureau en een jongeling, of een jeugdige stemmer die voor het eerst naar het stembureau gaat. En als gezaghebber heb ik altijd, met name voor deze komende verkiezingen, de doelstelling gehad om jongeren te stimuleren en te motiveren om te gaan stemmen. In dat kader heb ik een speciale persoonlijke brief aan alle stemmers, jonge stemmers die voor het eerst gaan stemmen, heb ik hun een brief geschreven. En in de brief heb ik ook uitgelegd wat het is stemmen is en hoe belangrijk het is om te gaan stemmen en hoe de procedures en processen die dag zal verlopen. Ik heb zo net aan de heer Carolina, een van de jongeren die voor het eerst gaat stemmen dit jaar in de verkiezingen op Bonaire, zo'n brief overhandigd, symbolisch. Ik heb hetzelfde al gedaan voor 685 jongeren die voor het eerst hun stem gaan uitbrengen in de komende verkiezingen van zowel Eilandsraad als kiescollege. Dus ik hoop dat alle 685 jongeren hun stem gaan uitbrengen. En niet alleen de jongeren, maar ook iedereen die een stempas heeft gekregen, dat die ook gebruik van gaan maken in de komende verkiezingen. We hebben 1524 ongeadresseerd, maar niet bestemde stempassen terug ontvangen. Die kunnen op de hoofdstembureau of de afdeling burgerzaken van OLB opgehaald worden vanaf 11 maart tot en met 19 maart in de ochtend van 8 tot 3 uur. En op de dagen 12 maart, 14 maart en 18 maart kan het ook van 4 uur 's middags tot 7 uur 's avonds. Mensen die een duplicaat wensen van hun stempas, die kunnen dat doen tot de 19e maart. 12 uur 's middags. Daarna is het niet meer mogelijk. Op de dag van stemmen zelf, 20 maart, zitten wij als hoofdstembureau in Pasangrang. En mensen die hun stempas niet hebben ontvangen, kunnen daar nog komen kijken of wij die als retour hebben ontvangen. Als dat niet het geval is, dan kan op die dag zelf geen duplicaat stempas gemaakt worden. We hebben 1 mobiele stembureau en 10 stembureaus die van 7:30 's ochtends tot 9 uur 's avonds ook geopend zullen zijn. Het mobiele stembureau heeft een andere tijd die later en ook de locaties bekendgemaakt zullen worden. Op die dag hebben wij zoals altijd de normale en standaard veiligheidsregelingen die we met Korpspolitie Caribisch Nederland hebben. We hebben beveiliging bij de stembureaus. En ik hoop dat het een rustig dag gaat verlopen, zoals alle verkiezingen de afgelopen jaren. We hebben voor de Eilandsraad 14.128 mensen die kunnen stemmen. En voor de kiescollege 12.662. 3 in de kiescollege en 8 op de kandidaatlijsten voor de Eilandsraad. Welke zijn de 3 partijen voor de kiescollege? Dat zijn de MPB, DP en UPW. Ik doe een beroep op een ieder die een stempas heeft ontvangen, of laat ik het zo zeggen, ik doe een beroep op een ieder die kan gaan stemmen en die een stempas heeft ontvangen of juist niet. En die kan het nog ophalen bij de afdeling burgerzaken, om dat te doen en op 20 maart aanstaande hun stem uit te brengen op een partij die zij wensen. Het is een goed recht om dat te doen en ik doe een beroep aan een ieder om dat ook te gaan stemmen. Dankjewel. Wageningen Universiteit bracht recent een alarmerend rapport uit over de ernstige bedreigde natuur op de BES-eilanden. De Dutch Caribbean Nature Alliance vraagt samen met de parkorganisatie dringend maatregelen van eilandelijke en rijksoverheid om de natuur boven onder water te redden. We spreken met vicevoorzitter van DCNA, Arjen de Wolf. Ja, ieder jaar stuurt de minister van Landbouw en Natuur eigenlijk een rapport aan de Tweede Kamer dat ze de staat van de natuur hebben genoemd. En dat gaat eigenlijk over het hele Caribische deel van het Koninkrijk. Wat eigenlijk de staat van onze natuur is, letterlijk. En dit jaar is dat rapport niet heel erg gunstig. Er wordt toch gekeken naar de staat van ons koraal. En we moeten toch met z'n allen vaststellen
dat het koraal hard achteruit gaat. Gelukkig gaat het op Bonaire minder hard achteruit dan op andere eilanden of rond andere eilanden in de Cariben. Dat heeft natuurlijk ook te maken met hoe goed wij ons koraal hier beschermen al jarenlang. Maar het is geen goed beeld. Het gaat over allerlei biodiversiteitswaarden, dus alle ecosystemen en de habitats, dus laten we zeggen, de omgevingen waarin flora en fauna leeft. Eigenlijk zegt het rapport wel dat het met name met het koraal moeilijk is op dit moment. En het wijst ook een aantal oorzaken aan daarvoor en roept eigenlijk op om beleid te gaan vormen en geld ter beschikking te gaan stellen om ervoor te zorgen dat het niet nog erger wordt. Nou, wat je ziet is dat het koraal achteruit gaat door verschillende oorzaken. Sommige van die oorzaken zijn groot. Dat gaat over klimaatverandering, opwarming van de zee, het stijgen van de zeespiegel. Dat zijn grote dingen waar we op een klein eiland eigenlijk heel weinig aan kunnen doen. Zelfs niet in combinatie met Den Haag, want dat zijn mondiale ontwikkelingen. Maar het rapport zegt ook, en daar zit het glimmertje hoop voor ons, eigenlijk is de gezondheid van het koraal ook erg afhankelijk van juist lokale omstandigheden die je wel lokaal kunt managen. Een belangrijk voorbeeld is de kwaliteit van de waterzuivering. Dus dat er geen vervuild water meer in het marinepark terechtkomt. Dus onze waterzuivering moet beter. Iets anders is, we moeten echt iets doen aan de ontbossing. Het eiland wordt steeds minder groen, er wordt veel te veel gekapt. Bomen, struiken. We hebben veel te veel ook geiten met name die de vegetatie op het eiland opeten. En daardoor krijg je dat de grond, de aarde niet goed meer wordt vastgehouden. Dus met regenbuien allemaal het water in gaat. Nou, daar zit ook poep tussen, daar zit allerlei vuil tussen. Overbevissing. Volgens Arjen de Wolf is het verzilverrandje langs de wolk om de lokale omstandigheden goed aan te pakken, zodat zij er weer iets aan kunnen doen en de koralen weer te kunnen herstellen. Wat dat wel vereist is echt gewoon een stevige inzet, financieel, door Den Haag met name, om in herbebossing te investeren. Herplanten van koraal, herplanten van mangroves, herplanten van vegetatie op het land. Het bestrijden van invasieve soorten zoals geiten. Strenger worden als het gaat om het kappen van vegetatie en bomen. En ja, toch nog weer meer ook met de visserij in gesprek gaan over wat nou een duurzame manier is van vissen, zodanig dat ons koraal er niet onder lijdt. Dus het rapport Staat van de Natuur is eigenlijk een bericht van de minister, een Kamerbrief noem je dat, aan de Tweede Kamer. Maar het heeft natuurlijk gevolgen voor lokale overheden, ook op Bonaire. Dus in het dagelijks of in het reguliere overleg tussen Stinapa als beheerder van het marinepark en de lokale overheid, Stinapa beheert de kust in opdracht van de overheid, is dit hoog op de agenda. Maar we erkennen allemaal natuurlijk dat we met onze eigen begroting hier op Bonaire niet uitkomen. Dus hier is echt hulp van Den Haag nodig. Dus Stinapa is ook rechtstreeks in gesprek, al een aantal maanden, met het ministerie van Landbouw. Stinapa heeft ook met zijn onderzoek bijgedragen aan dit rapport. Maar ook bijvoorbeeld met het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Ook met het ministerie van EZ dat over klimaat gaat. Dus we zijn tegelijk bezig vanuit DCNA en Stinapa om zowel met Den Haag als met de lokale overheid in gesprek te gaan. Want het is nu echt 11:55. We moeten echt wat doen. Je ziet bijvoorbeeld op Bonaire dat natuurlijk de groei van met name het cruise-toerisme, maar eigenlijk ook wel de groei van allerlei andere soorten toerisme, tot hoge druk heeft geleid op onze kwetsbare natuur. We kunnen het allemaal zelf zien in het weekend, maar ook door de week. Op Tiamo, op Sorobong, op andere plekken. Rond de zoutpannen, ook bij Cargill. Daar zie je nu veel grotere groepen toeristen gebruik maken van onze kwetsbare natuur. Daar moeten we echt paal en perk aan gaan stellen. En dat kunnen we doen door toch de toursector wat strenger te reguleren aan de ene kant. Meer toezicht. Maar aan de andere kant ook door het noorden van het eiland te ontwikkelen. Dus rondom Rincon, Washington, Slagbaai. Meer interessante recreatieve voorzieningen te creëren. Zodat toeristen op ons eiland niet alleen maar naar die kwetsbare zuidkust en zuidkant van het eiland gaan. En Sorobon en Lac. Maar ook naar de noordkant van het eiland, waar ze veel minder komen. En dat zou trouwens ook een hele goede investering zijn, want dat betekent ook werk voor de mensen in Rincon. Partijleider van de FSP, Robbie Beukenboom, reageert op twee grote politieke partijen, NPB en Democrat, die tegen het cruise-toerisme zijn. Nou, ik heb begrepen dat de PDB en de NPB die cruiseschepen liever zien gaan dan komen. En dat is een vrij radicale uitspraak. Ze baseren zich op onderzoeken van 2017
van de Universiteit van Wageningen. En hebben ook andere studies bijgehaald waar bewezen is volgens hun dat de cruise-toeristen heel weinig geld achterlaten. We moeten om te beginnen te zeggen dat het verschilt per rederij. Iedere rederij heeft een andere smaak. Sommige, die Duitse boten bijvoorbeeld, gaan veel de natuur in. Ik weet niet of die Duitsers dan een hoge druk zetten op de natuur. 1. De anderen gaan even met een taxi, met een tourbus naar het strand, gaan daar liggen bruinbakken. Of ze komen ergens in een restaurantje wat eten voordat de boot weer vertrekt. Wij denken dat je dit beter moet bestuderen, dat je meer, geen onderzoeken, maar dat je lokaal bijvoorbeeld Bonhata, Kamer van Koophandel, TCB en Stinapa beter moeten kijken naar dit geheel en een goed advies moeten geven aan de Bonaireaanse overheid. Waarom? We ergeren ons dat de Stinapa laatstelijk nog een hele goede verhoging heeft gehad van zijn fees. Ze hebben bijna 50% verhoging gekregen in hun kassa. Hun kassa is behoorlijk gaan rinkelen na de nieuwe besluit van het bestuurscollege. Maar 2 jaar na een rapport komt Stinapa zeggen dat de RIF-bestand van Bonaire achteruit is gegaan. Wat heeft Stinapa die 2 jaar lang gedaan? Waarom hebben ze geen brief van het bestuurscollege of de eilandsraad gestuurd? Ik heb niks gelezen waar Stinapa zo bezorgd zou zijn over de cruise-toeristen. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Volgens de Oranje Partij FSP-leider Robbie Beukenboom moet er goed gekeken worden naar de economische waarde van de cruise-toerisme. We willen geen oordeel vellen. We denken dat er nogmaals goed gekeken moet worden naar de cruiseboten. We weten dat er dat er inkomen is uit de cruiseschepen. En we weten dat er armoede is op de eilanden. Dus je moet niet zomaar het kind met baadwater weggooien. We moeten even kijken hoe dit in elkaar zit. Het gaat niet alleen om die cruiseboten. Het gaat ook volgens die Wageningse rapport om loslopend vee op de eiland, erosie, maar ook het afvalwater. Je ziet hoe gebouwd wordt in Belnem en Hato en de opvang van het rioolwater is daar niet in plaats. De leidingen lopen niet zo ver. Dus Gezaghebberaina heeft goede gesprekken gehad in Den Haag en ook in Brussel. En er gaat nieuwe plannen komen om de kapotte leidingen te repareren, maar ook de leidingen te zetten waar er nu geen leiding is. Het afvalwater die terechtkomt in onze oceaan, in onze marinepark, die doet veel schade aan onze koraalriffen. Dus het is een samenspel van componenten die bekeken moet worden. We gaan niet politiek zitten schreeuwen een paar dagen voor een verkiezing, enkel en alleen dat er stemgewin is. Dit moeten we heel goed naar kijken en we moeten de juiste beslissingen nemen op de juiste momenten en we moeten monitoren. We moeten monitoren of er vooruitgang is in onze biodiversiteit, maar ook in onze marinepark. De in januari 2016 opgerichte stichting Ride for the Roses Bonaire organiseert op zondag 14 april 2019 van 7 uur tot 12 uur 's ochtends voor de 4e keer een swim, walk en ride against cancer. Voorzitter Jersey Marshall vertelt meer. We zijn zeer verheugd met het nieuws en ook het feit dat Orco voor nog eens 3 jaar een commitment heeft uitgestuurd. Niet alleen richting ons, maar ook richting het feit dat zij volledig staan achter onze doelen, onze doelstellingen, de doelstelling van Stichting Prinses Wilhelmina Fonds om kanker te bestrijden op Bonaire. Ja, kijk, we zijn in 2016 gestart in januari en inmiddels is het de 4e keer dat wij de Ride for the Roses activiteiten organiseren. En ik moet eerlijk zeggen, het is tot nu toe een groot succes geweest. We hebben in het eerste jaar een fondsen van ruim $40.000 kunnen uitgeven aan Prinses Wilhelmina Fonds. In het tweede jaar is het ook zo geweest, hebben we het nogmaals herhaald. In het derde jaar is ook
dat bereikt, datzelfde doel. En we hopen ook in de komende jaren, en niet alleen 40, maar nog meer fondsen te verzamelen voor Prinses Wilhelmina Fonds, voor die stichting. Waarbij eigenlijk alle fondsen lokaal worden besteed. En lokaal, zoals je hier kunt zien, hebben zij dit centrum gerenoveerd met onder andere die fondsen. Het jaar daarvoor is er een bus aangekocht, een bus waarmee er voor patiënten eigenlijk voedingsspullen, pakketten en ook reisjes kunnen worden georganiseerd. Dus dat is echt een hele goede manier om dat te besteden. We gaan eigenlijk voor en samen met Prinses Wilhelmina Fonds om in de komende jaren meer preventieve programma's. En dat zal dit centrum ook een groot onderdeel van worden, waarbij er regelmatig lezingen en programma's zullen plaatsvinden. We hebben op 14 april, dat is op een zondag, in dit jaar weer de 4e editie. We starten eigenlijk met een walk en een ride. Dat zijn fietsen en loopactiviteiten. Er zijn 2 routes, een korte route. En voor de mensen die wat langer actief willen zijn, hebben wij een langere route voor rond 9 kilometer. En aan het einde van de route van de walk en de ride, als je terugkomt, dan wordt je een roos aangeboden. De roos is een symbool van deelnemerschap, ook een symbool van dankbaarheid. Dat wij als organisatie, iedereen die meedoet, dit aan hun willen geven. Nadat er gelopen is en gefietst is, kan je meedoen ook aan de swim. Daarvoor moet je wel een combinatiekaart aanschaffen. Daarmee kan je ook straks bij Casa Regatta ook aan de swim meedoen. De swim start bij Casa Regatta, zoals ik net aangaf, en eindigt bij Eden Beach. Daarna zullen er ook activiteiten zijn op het strand, zoals yoga en ook spelletjes voor kinderen. En daarna ook muziek tot zeg maar rond 2 uur, dan sluiten we het programma af. Nou, de kaartjes zijn overal verkrijgbaar. En in de laatste 6 weken voor het evenement gaan wij ook kaarten verkopen bij supermarkten. Diverse, zoals bijvoorbeeld bij Van der Tuyl. Overigens is Van der Tuyl een van onze belangrijke sponsors. En daar zullen we met name ook vaker staan om daar kaarten voor het evenement te verkopen. Eigenlijk als je online registreert, dan hoef je niet meer in de rij te staan. Op het moment dat je dus, want dat kan heel druk worden. En dan hoef je niet meer in de rij te staan om je t-shirt op te halen. Want we verkopen de kaarten vooraf en op het eind gaan wij de kaarten uitdelen. En die kaarten delen we uit bij Orcobank gedurende 2 dagen. 2 middagen achter elkaar. En dan kun je dus met je geregistreerde formulier en je kaart kan je je t-shirt komen ophalen. En meestal hoort er ook bij een tasje met diverse leuke spullen waarmee je als eigenlijk ook gaan gebruiken tijdens de swim, walk of the ride. Wij zijn altijd op zoek naar vrijwilligers en we doen nu ook een beroep aan iedereen die aan mee wil doen. Kijk op onze Facebook page, kijk op onze website en daar kun je je aanmelden als vrijwilliger. We rekenen onder vrijwilligers inderdaad Rode Kruis. We hebben daarnaast ook de Coast Guard, want als je zeg maar in een zwemactiviteit bevindt, dan zit je in de zee en daarbij wordt wij ondersteund door Coast Guard en door Stinapa. Als je kan zien, bij de vorige evenement waren zij ook onderdeel van het team van vrijwilligers. We zijn zeer dankbaar aan hun. En op het moment dat wij eigenlijk de activiteiten starten, zoals nu, en de komende dagen zullen we contact met hun opnemen, zodat zij van activiteiten weten en daaraan mee kunnen doen. Cannabis steelt een economische kans voor Bonaire. Dit volgens de Oranje Partij FSP van Robbie Beukenboom. Wij promoveren cannabis teelt voor medische redenen. Dus dat is een hele andere verhaal. Zoals je weet is er recreatieve cannabis. Dat zijn dus de coffeeshops wat je bijvoorbeeld in Nederland hebt. Maar je hebt ook de medische cannabis. Dat is meestal gewoon een thee, gewoon de wiet, maar ook olie bijvoorbeeld. Het is bewezen. We hoeven niet lang en breed over te praten dat cannabis medische waarde heeft. Dat is bewezen, dat staat altijd op Google, dat is in medische rapporten. Wij als partij hebben een workshop bezocht op Aruba. En het staat als een paal boven water dat cannabis grote medische waarde heeft. Wat het ook heeft is natuurlijk economische waarde. We hebben in Bonaire, een eiland, die draait en leeft van de milieu en de natuur.
cannabiskweek past precies in de Bonaireaanse filosofie. Past precies binnen de Bonaireaanse bestemming. En we hebben nu een waterzuiveringsinstallatie, is al een paar jaar in place, heeft bepaalde problemen, die web dreigt in problemen te raken. Wij denken dat cannabis steeds samen natuurlijk met groente, fruit, maar ook veevoeder, die dan de loslopende veeproblematiek zou kunnen helpen oplossen, dat een ideale project zou zijn. De toegevoegde meerwaarde van de grondverbetering, van het erosie tegengaan, maar ook een goede exportproduct, wat veel economische ontwikkeling met zich meebrengt, maar ook natuurlijk de exportproduct, waar dus de kassa van de overheid ook gaat rinkelen met betrekking tot de accijnzen en de exportheffingen en zo, waar wij het geld best kunnen gebruiken, bijvoorbeeld voor onze armoede, maar ook voor onze hele slechte wegennet. Want we rijden allemaal over de Bonaireaanse wegen en we balen ervan hoe slecht ze eruit zien en wat er aan gedaan moet worden. Maar de Bonaire heeft niet genoeg geld. Gelukkig hebben we binnen het bestuursakkoord wat geld gekregen, maar het is lange na niet genoeg om de hele Bonaireaanse wegennet te rehabiliteren of nieuwe wegen te bouwen. Dus wat wij beweren en wat wij weten is dat cannabis wereldwijd een goede business is. En waarom zou Bonaire, al zijnde een Nederlandse eiland, want we zijn een bijzondere gemeente, waarom zou de wetgevingen die Nederland al van toepassing is, en ze hebben zelfs discussie over de recreatieve cannabis. Het is recentelijk zijn er zo'n 6-7-tal proefgemeenten benoemd in Nederland en is laatst een hele discussie geweest in de Tweede Kamer, waar zelfs christenpartijen zoals ChristenUnie en CDA akkoord zijn gegaan met nieuwe wetgevingen om de gedoogbeleid van de Nederlandse regering, die al jaren duurt in Nederland, recht te trekken. Deze week is de internationale week van het oogziekte glaucoma. We spreken met oogarts Gretal Sandoval. Glaucoom is een ziekte van het oogzenuw. Die wordt veroorzaakt met name door de hoge oogdruk. En dan gaat een progressief schade aan de oogzenuw en waardoor gaat het zicht achteruit. Nou, eigenlijk kunnen wij allemaal glaucoom krijgen, maar als in de familie glaucoom al bekend is of als wij bekend zijn met hoge oogdruk, hebben we meer kans op glaucoma. Glaucoma is een ziekte van oude mensen. Dus mensen ouder dan 50 hebben meer risico. Er zijn ook andere risicofactoren zoals diabetes, hoge bloeddruk of te lage bloeddruk of andere situaties waardoor mensen de druk boven het hoofd een beetje hoger hebben. Maar met name die zijn de risicofactoren. Jongere mensen kunnen het krijgen. Het is een type glaucoom, dat is de glaucoom van de kinderen. Dat komt niet zo vaak voor. Die zijn kinderen die geboren worden met glaucoom, dat komt echt weinig voor. En in de jonge mensen ook minder vaak voor. Meestal is het een aangeboren afwijking waardoor de jonge mensen glaucoom hebben. Of als in de familie heel heftig glaucoom al bekend is, dan is de kans om op een jongere leeftijd glaucoom te ontwikkelen. Van glaucoom is een chronische ziekte. Dus het is een ziekte dat wij helaas kunnen wij niet genezen, maar wij kunnen het controleren. Wij kunnen voorkomen dat het visus verliest, dat de patiënten zicht gaan verliezen op het moment van diagnose. Daarom is het zo belangrijk om het vroegtijdig te diagnosticeren, zodat wij kunnen het behandelen. En de enige manier van behandeling is de druk naar beneden te doen, als de druk te hoog is. Soms is een druk, dat lijkt niet te hoog, maar voor die patiënt van glaucoom is al te hoog. Dus op die manier, met de druk te verlagen, dan en ook controleer de risicofactoren, kunnen wij de schade van de glaucoom beperken, zodat de mensen niet blind worden als ze ouder zijn. Rare ziekte van hij heeft weinig klachten. Daarom het belang van screening, van kijken, van af en toe een oogdruk meten. Dus die heeft klachten al dat ze laat is. En de klachten al dat die kunnen ze een beetje rood oog, een beetje pijnlijk gevoelig oog. Sommige mensen beschrijven dat ze zien halo's rond de lampen.
van licht naar donker gaan of andersom. Of op een gegeven moment missen dingen aan de randen van het gezichtveld. Maar dan is dat het al een beetje bevorderd. Maar in het begin, de beginfases, heeft glaucoom geen klachten. Aanstaande vrijdag op de publieke bibliotheek ga ik meer vertellen over glaucoom. En dan zijn jullie van harte welkom om vragen te stellen en ietsjes meer te weten over glaucoom. Het is te beginnen om 6 uur bij de bibliotheek. NOS TV was bij Express Cargo waar de Dierenlot Nederland dierenvoerbenodigdheden heeft opgestuurd voor de verschillende organisaties op Bonaire. Nou, dit is een project dat ooit in het leven geroepen is door Stichting Dierenlot vanuit Nederland. Die met zending aan dierenvoer, dierbenodigdheden, de organisaties op Bonaire willen ondersteunen. Op dit moment komen er voor 5 verschillende organisaties dit soort goederen binnen. En dit was de derde zending die wij vandaag in ontvangst hebben mogen nemen. Nou, het is eigenlijk ontstaan vanuit gesprekken die we gehad hebben. Zoals je weet op Bonaire, er is veel mogelijk, maar helaas hebben we hier ook te maken met de beperkingen van een eiland. En ja, Stichting Dierenlot zelf die krijgt heel veel gedoneerd van grotere bedrijven in Nederland, Europa. En daar hebben ze een apart magazijn voor moeten oprichten omdat het zoveel is. En alles wat zij ontvangen doneren zij weer door aan organisaties zoals ook wij zijn op Bonaire. Nou, zoals vandaag bijvoorbeeld, er is nu een zending binnengekomen, 25 pallets in totaal. Die worden verdeeld over de dierenbescherming, de animal shelter, wild bird rehab, FKK Animal Rescue en ECHO. En daarmee zijn alle organisaties ook gericht geholpen met de dieren waar zij zich op richten of focussen. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.